In oktober stiet er, als alles goed gaat, op dit terrein op de Zuiderskans in Dokkum een tijdelijk appartementencomplex. De vraag naar hierwenten in de regio is grut en dit lijkt de meest rappe oplossing. Dijkstra Draaisma zal het complex bouwen. Het is een appartementengebouw met 30 eenheden en een 3 kamerappartementen van ongeveer 480 meter. Werd eigenlijk een hele brede doelgroep in ken. Daar kan 1-2 persoonshuishoudens, kan gezinnen in. En ja, het is ook voor de volledige breedte bedoeld. Het plan is om de wenten voor een pad beschikbaar te stellen voor de lokale bevolking en voor een pad voor de Oekraïense vluchtelingen. Tussen de Tango en de Karwei op de Zuiderskans mocht al bouwd worden. Dit is ook een perceel wat een grootschalige winkel ken. Alleen door het blikken, door aan de 15 jaar, er nooit een partij kwam. Dus er leidt wel een bouwvlak op. Wie mij hier een groot pand bouwen. Maar eigenlijk de winkelvraag is er net meer. En ga je wel eens nadenken, wat kan er dan? Vandaar dit initiatief. Het gaat dus om tijdelijke bewenning. Daarom binnen er geen enorme verhoringen in bestemmingsplan nodig. Zoals het er nou vast zit, kunnen mensen er in elk geval voor 10 jaar wonen. We zetten dit ook op een duurzame manier deel. Het komt uit de fabriek hier in Dokkum, dus maken in Dokkum. En we plaatsen het direct in Dokkum. Het is een systeem waar we remontabel, weer ergens oors herplaatsen kunnen. En we bouwen hier ook iets kwalitatiefs. We vinden het net passen dat mensen tijdelijk in een container waaien matten. We willen juist een goede wenning maken. En het zit eerst wat zien hier. Alleen het ken ik 100 eerst in. En als dat op dit plak is, weten we net. Misschien zetten we het ook wel als oorsdeel in die tiert. Dat moet blikken naar de vraag die er op dat moment nog is.